Hartelijk welkom bij RTV Actueel. De discussie gaat of er terrassen op het Spuiplein moeten. En met name op de zondag. We hebben er al wat aandacht aan besteed. Maar degene die een erg groot voorstander is van terrassen op zondag, is de eigenaar van Porto Doro. U kent hem allemaal. En daar heb ik een gesprek mee. Ik zie dat je er toch wel heel bijzonder uitziet. Wat is hier aan de hand? Ik ben een vrijgezellenfeestje aan het ondergaan. Okay. En ik ga trouwen op 12 september. En hoe ben je naartoe gekomen? Met de auto denk ik of zo? Ja, we zijn met de auto hierheen gekomen. En ik wist totdat ik hier aankwam niet dat ik hier naartoe ging. We zijn eerst naar een pitch and put geweest bij... bij het strand, bij Nulde geloof ik. Dus, ja. Wat zei je nou, hoe dat heet? Pitch and put. Golf, ja. Ben je een golfer? Nee, helemaal niet. Maar het was wel leuk, ja. En dan heb je je maten hier zo, die hebben geregeld dat je in Spakenburg verder je feest afmaakt. Ja, daar hebben zij verzonnen. Ik weet ook niet wat erachter zit, maar dat was leuk. Ja. Je weet, ken je de kenmerken van Spakenburg een beetje? Ik heb iets gezien met vis, met bakker en een hoop boten en een haven. Dus het zal wel... Ja, botten en klederdrachten en de werf hier erachter. Ja. We hebben natuurlijk één puntje en daar praat ik straks met de eigenaar van Porto Doro over. Dat er op zondag geen terrassen open zijn hier. Er zijn hier geen terrassen. Hoe vind je zoiets? Jij komt uit Den Bosch. Dat is denk ik allemaal terrassen, wanneer ook? Ja, dat klopt. Ja, weet je, ik heb begrepen dat het ook hier een beetje gelovig is. En dat mensen dan op zondag dat liever niet hebben. Ja, als dat zo is, dan is dat zo. Ik vind het persoonlijk jammer. Ik zie dat in Den Bosch is het altijd erg gezellig. Maar het is een keuze. Ja. Ja. Dus je respecteert het wel? Absoluut. Ja. En veel plezier nog. Dankjewel. Fijne dag verder. Nou, dit was eventjes tussendoor, want we hebben het natuurlijk nog steeds over de terrassen open op zondag. En dan praten we over met de heer Renzi van Porto Doro. Eigenaar Porto Doro, ik zei het al in de introductie, je bent voorstander om op zondag hier een terras open te hebben. Ja, het is alleen voor die zomertijd, niet echt voor altijd. Het is gewoon alleen van 6 weken van die Spakenburgse dagen. Je weet, ik zit hier al 24 jaar. Yeah. Die eerste 20 jaar heb ik nooit op zondag geopend. Maar het is nu alles veranderd. Iedereen vraagt aan mij, waarom gaan jullie niet op zondag open? Wij willen gewoon echt, wij gaan naar Amersfoort of naar andere plaatsen om echt te eten. Ja. En jullie zitten gewoon hier en jullie hebben echt lekker eten. Dus wij willen graag bij jullie eten. En trouwens, je hebt ook heel veel toeristen. Het is nu toeristen gaat echt toenemen. Dus we hebben echt heel veel mensen die echt op zondag gaan ze echt lopen. In het plein en zien gewoon echt geen restaurant die open. En ze vindt het echt heel jammer. Ja. Ze komen eens binnen en het is zo warm en ze willen gewoon niet binnen eten. Nee, maar binnen kan wel, hè? Binnen kan wel, natuurlijk. Ja, dat begrijp ik. Maar je weet het gewoon, mensen willen graag op het terras zitten. Als het echt warm is of mensen willen graag even gezellig, willen graag op het terras zitten. Ja. Heb je al een poging ondernomen bij de gemeente of bij de burgemeester om aan te vragen of het mag? We hebben eigenlijk een vergadering gehad over dat. Maar ja, ik denk er zitten heel veel mensen, die bestuurders willen graag niet doen. Ik ben zelf samen met mijn dochter. Mijn dochter die wil ook graag als rechter worden, dus ze is gewoon mij geweest om echt te kijken hoe dat gaat. En we hebben een goed gesprek, maar ik denk het niet dat ze gewoon dat willen aannemen. Het politieke klimaat is niet zo dat het op zondag toegestaan wordt? Ja, ze willen graag op zondag echt gewoon dicht. Ja, het is gewoon echt, alles is veranderd nu. Ja. Het is gewoon niet zoals vroeger. En heb je gepeild ook bij de jeugd die dat wel of niet zou willen? Die jeugd willen allemaal graag. Ja. Ze willen allemaal graag op zondag echt... kijk eens, ik kan heus wel de mensen naar de kerk 's morgens gaan. Wij gaan om 4 uur open, van 4 tot 10 uur. Ja. Dus dat is alleen maar niet de hele dag. Het is gewoon van 4 uur 's middag tot 10 uur 's avonds. Heb je het gevoel dat daar dan veel mensen komen? Want je kunt inderdaad wel een terras openen, maar als er een paar gaan zitten, dan heeft het ook niet veel zin, toch? Kijk eens, we hebben gewoon een keertje op zondag geopend. En we hebben ook de terras opgezet. Het was helemaal vol. Ja. Helemaal vol. Toen hebben wij gewoon problemen met de gemeente. Heeft ze gewoon naar ons een brief gestuurd. Als je nog een keer op zondag gaat open, dan krijg je een boete van 500 euro. Oh. Daarna heb ik het helemaal niet gedaan. Dus En toen is dat overleg gekomen met de commissie, geloof ik, hè, de politieke commissie. En dat is niet tot een succes geleid. Denk je niet dat hij met succes zou gaan. Ze willen gewoon niet. Dus ik weet niet waarom. Maar het is gewoon hun eigen wil. Dus ik weet niet wat ik doen moet. Ja, hoe nu verder? Want dat is denk ik een heilloze weg.
Ja, als de gemeente nee zegt, dan kan ik toch niet op zondag gaan open. Ik moet altijd aan de regels houden. Dat is gewoon niet mijn type om echt... Ik zit hier al 24 jaar. Yeah. Ik heb nooit een probleem gehad met gemeente of met andere mensen. Ik ben zelf ook christelijk en ik ga ook op zondag naar de kerk. Yeah. Ik vind, ja, als ik naar de kerk ga, ben ik om 3 uur klaar of 2 uur klaar. Dan mag ik zelf doen wat ik wil. Yeah. Dat is toch niet zo... zondag is voor jou gemaakt. Niet, dat jij gewoon voor zondag gemaakt. Dus daarom. Maar ze kunnen wel naar binnen toe. Dat is sowieso, jullie zijn op zondag wel open, alleen geen terras. Nee, naar binnen mag ze wel zitten, maar ja, iedereen wil graag op terras zitten. Ja. Dus daarom hebben wij echt een probleem mee. Is het ook wel een topdag, verwacht je, dat het qua omzet een goede dag kan worden? Dat weet ik zeker, in de zomer wel. Ja. Van half juli tot eind augustus weet ik zeker, als wij op zondag op terras, dat echt opschiet. Hij wil dus graag open, de eigenaar van Porto Doro, maar de politiek... Houdt dat tegen. Althans, stemt niet in. En dan een boete van €500, dat is hem niet waard. Dus hij houdt zich gewoon aan de regels. Maar je kunt wel bij hem binnen een pizzaatje eten. Dit was RTV Actueel. Graag tot een andere keer. Dag.